Dames en heren, welkom bij het Walnut Hoofdkwartier. We zijn hier met een hele belangrijke beslissing die wij moeten gaan maken. Wat gaan we doen met Oranje Shirtgast, oftewel Justin Boersma? In de vorige aflevering hebben we een heftige discussie gehad. Hebben we een ondervraging gehad in de martelkamer. Waarom heb ik geen boot? Dat is trouwens het belangrijkste van allemaal. Waar is mijn boot? Lek. Zo lek. Ja, ze ging allemaal fout met het bouwen. Je hebt mij kleding gegeven. En Rick, heb je een boot gegeven? Waar is mijn boot? En nu moeten we dus een beslissing maken. Wat gaan we doen met Justin? Ik heb hier in deze barrel het bewijsmateriaal allemaal. Dit is het zwaard. Heb ik ook niet nog steeds de helm? Ja, hier, de muts. Die heb ik zelfs nog. We hebben het zwaard. We hebben de muts. We hebben de extra dikke trui, de broekje en een paar schoenen. We hebben de epische verrekijker van Justin. Mijn schild. En important. Dit is namelijk het boekje waarin Justin zegt dat hij tegen die stinkgoors is en dat hij mij gaat helpen. Maar blijkbaar heeft Rick dus ook een boekje, jongens, waarin Justin dit naar Rick gestuurd heeft. Oftewel, Justin bleek dus inderdaad al die tijd aan beide kanten te werken. En nu wil ik hem ermee nog een keer gaan confronteren. Dat hebben we vorige aflevering al gedaan, maar nu wil ik naar zijn vakantiepark gaan. En dan ga ik een boot eisen, want ik wil een boot! Dat is letterlijk het belangrijkste punt van heel deze discussie. Ik wil mijn boot! En het is een beetje stom dat Justin voor beide partijen werkt, natuurlijk. Dus laten wij even snel hier op stap gaan naar het vakantiepark van Justin gaan, wat eigenlijk stiekem een wapendealer is. En dan gaan we de confrontatie aan. We zijn aangekomen bij het vakantiepark, jongens. En het eerste wat mij opviel is dat er overal bordjes, hekjes en stokjes en weet ik veel wat allemaal liggen. En ik zie dat daar een hekje staat bij de ingang. Wat is dit? Gesloten door privéreden. Oh, jongens, die Justin heeft zijn park afgesloten. En ik weet wat de privéreden is. Hij is natuurlijk betrapt. Maar jongens, ik weet hoe je stiekem in zijn basis kan komen. Je kan namelijk op deze hendel klikken en hier naar binnen gaan. Dan gaan we even... Heeft hij dat ook afgesloten? Oh, nee. Oh mijn god, jongens. Waarschijnlijk, ik wou inbreken in de basis, maar ik gok dat hij dit dicht heeft. Dat hij dit redstone systeem heeft afgesloten. Die Justin! Ik wou inbreken. Weet je, jongens, ik ga toch stiekem inbreken. We gaan inbreken in het vakantiepark van Justin. Want eigenlijk kan ik hier ook naar binnen op deze manier natuurlijk. En hij heeft gewoon waarschijnlijk zijn redstone systeem heeft hij gebroken. Oh, en daar is het ook dicht. Dat betekent dat het al helemaal niet meer werkt. We kunnen niet... Ja, ik kan het wel slopen, jongens, maar dat is niet de bedoeling. Ik ga natuurlijk niet zomaar zijn basis slopen. En als het af is gesloten, is het gewoon afgesloten. Justin Boersma, hij is betrapt vorige aflevering op het feit dat hij voor allebei de partijen werkt. Dus ik wil hem confronteren. En zijn vakantiepark is afgesloten. Nu weet ik niet zo goed wat ik moet doen, jongens. Help me even in de reacties, alsjeblieft. Wat moeten we met Justin? Laten we op zijn minst op ons eigen eiland hier, op ons eigen hoofdkwartier, even kijken of we iets kunnen vinden in het kantoor van Justin. Want hij werkt hier natuurlijk. En hij is gewoon Oranje Shirtgast die hier werkt. Kantoor van Oranje Shirtgast. Wat is hij hier allemaal aan het uitspoken? Hij heeft post, zo te zien. Is dat mijn post? Die heeft hij nog steeds niet eruit gehaald. Het is niet te geloven. Hij is waarschijnlijk te druk met Rick. Cadeautjes geven in plaats van hier werken. Vorige aflevering ben ik al met meneer KB in overleg geweest hierover. Dus ik denk dat ik hem nog heel even met rust laat. En het zelf eerst verder ga uitzoeken voordat ik hem hiermee weer benader. En allemaal helemaal een lastige meeval. Ik denk dat ik het even maar ga laten rusten. Justin is gevlucht. Hij is overduidelijk niet aanwezig in zijn vakantiepark. Het is gesloten, hij is er niet. Dus ik gok dat hij gewoon gevlucht is. Maar waarheen? Geen idee. Oké, goed. Dan laten wij het ook even achter ons deze aflevering. Want naast het feit dat Justin natuurlijk ons verraden heeft en dat er aan de basis gewerkt moet worden, zijn er nog genoeg andere dingen die ik wil doen. Zoals bijvoorbeeld Rick weer even een lesje leren. We hebben nog steeds oorlog met Rick, jongens, met stinkgoors. Dus laten we even een leuke prank bedenken en naar zijn basis toe gaan. A few moments later. Oké, we zijn aangekomen bij het eiland van Rick. Hij heeft de vorige aflevering aan ons laten zien wat hij allemaal heeft gedaan. Of zelfs twee afleveringen geleden inmiddels. En jongens, we kunnen natuurlijk niet hier nu weggaan zonder wat achter te laten. Ik ben hier gekomen met een bewust doel. Ik heb namelijk drie ideetjes die ik wil gaan uitvoeren. Het begint met een heel simpel idee. Ik heb heel veel magma blokjes meegenomen. Want ik wil onder elk tapijtje van hem een magma blokje gaan plaatsen met carpet er weer op. Als je dat doet en je loopt er overheen, krijg je namelijk wel gewoon damage. En ik denk dat dit behoorlijk irritant gaat worden voor degene die hier woont, oftewel Rick. Elke keer als hij dus over zo'n carpet heen loopt, gaat hij damage krijgen. En oh, ik zou me nu al eraan irriteren. Dat je je huis binnenkomt en dat je overal gewoon damage krijgt. Dit zal hem leren, weet je. Gewoon, moet hij maar niet Rick zijn. Of stink zijn in dit geval, stinkhorse. Dan hebben we hier ook. Alleen met shiften ben je veilig. Maar ja, je gaat er gewoon overheen lopen. Ik ga dood. Oh, ik ging bijna dood. Oké, wacht even. Kan ik hierboven nog meer achterlaten? Nee, hier heeft hij geen carpets. Heeft hij hierboven carpets? Ook niet. Oké, dat betekent dat we alleen beneden hebben dingen achtergelaten. En dan vraag je je vast af, wacht even hoor, hoe ik aan zoveel oak saplings kom. Ik heb behoorlijk wat van kijkers gekregen. Ik heb wat gekocht op Marktplaats en ik had zelf nog wat oak saplings. Maar goed, hoe ik eraan kom is natuurlijk niet enorm belangrijk. Wat wel belangrijk is,
Wat gaan we ermee doen? Jongens, dit is een hele stomme prank. Dit is eigenlijk heel vervelend, vooral... Ik ga letterlijk gewoon overal, beginnen met de randjes, ook saplings plaatsen. En ik ga ze niet eens laten groeien. Dat gaat de natuur zelf doen, weet je. Dit is een prank die ik gecombineerd met de natuur doe. Het is een soort van samenwerking met de natuur, weet je. En denk je, Max, waar slaat het op? Waarom zou je dit doen? Maar stel je gewoon even voor, op het moment dat dit allemaal volgroeid is, dat hij gewoon letterlijk een muur van bomen hier heeft staan. Gewoon een hele boommuur. Ja, heeft hij veel hout, dat klopt. Maar weet je hoeveel stinkwerk het is om dit allemaal met de hand weer weg te halen? Daar zou ik oprecht geen zin in hebben. Ja, tot waar gaan we hem doen? We gaan er gewoon echt even een muurtje van maken. Want hij vertelde mij dat hij hier een muur wilde hebben. Dus we gaan hem helpen met een muurtje bouwen, jongens. Ik bedoel, ik ben ook wel... We hebben wel een oorlog met Rick, maar soms helpen we hem ook wel eens, weet je. Of je nou een muur zoals dit wil, dat is niet echt mijn probleem. Maar dat maakt allemaal niet uit. Hier, dan doen we hem tot hier. Zo, tot ongeveer bij zijn boot. Op deze manier. En dan doen we hem vanaf hier doen we hem ook weer. Ik ben benieuwd hoe ze... Oh, er is zo eentje gegroeid. Ik ben benieuwd hoe lang het duurt voordat ze allemaal zijn gegroeid. Het gaat best wel snel dit, jongens. Oké, dat was de prank. Ik heb eigenlijk veel meer dan dat ik nodig had. Althans, weet je wat we gaan doen? We maken dit veel te makkelijk voor mezelf. Nee, we gaan het even... Oh mijn god, dit groeit echt heel snel, jongens. Dit groeit echt veel te snel. We gaan hem twee dik maken. We gaan het echt heel heftig maken. We gaan Rick heel veel hoofdpijn bezorgen. Dit moet hij allemaal weer weghalen, dit. Hij heeft wel veel hout de afgelopen vijf. Ik zou liever het hout niet hebben en het werk niet hoeven te doen dan wel het werk doen en het hout hebben. Al zeg ik het zelf. Oh mijn god, jongens, het groeit best wel snel. We gaan het hele hoekje hier zelfs gewoon helemaal opvullen zoals dit. En daadwerkelijk in Minecraft groeien de bomen ook gewoon tegen elkaar, jongens. Daar hoef je geen zorgen over te maken dat je denkt, oh, de saplings staan te dicht op elkaar. Nee, dat maakt niet uit. Bomen groeien dan legit gewoon in Minecraft. Dat is helemaal geen probleem voor bomen. Oké, is dit genoeg? Heb ik genoeg? Ja, ik kan ze ook gewoon even opmaken, weet je. Ik bedoel, ik ga ze gewoon lekker opmaken. We maken het Rick helemaal aan moeilijk. Er zitten zoveel bomen die weg moeten halen. Allright, dan vullen we dit hoekje hier nog even op. En dan is het al mooi geweest. Dan zijn ze denk ik ook al op. Oké, dan gooi je dit weg. Dat is misschien zonde, maar meer dan dit zou echt gewoon te veel werk voor Rick worden, denk ik, jongens, om weg te halen. Ik denk dat ik me nu al een beetje schuldig voel over de immensiteit, of ja, hoe noem je dat, intensiteit van deze prank. Hoeveel tijd dit voor Rick gaat kosten om weg te halen. Als het allemaal gegroeid is natuurlijk, hè. Oké, goed, dan prank nummer 3. En deze prank zit mij heel persoonlijk, dus ik hoop, Rick, dat dit je heel veel pijn gaat doen. Je bent een hele goede gast, stinkgoors. Maar ik ga je boot stelen, ik wil echt je boot hebben. Dus wat wij gaan doen, jongens, is de boot van Rick, denk ik, hier weghalen. En dan gaan we hem plaatsen bij mij. En dat doen we natuurlijk alsof we hem erheen gevaren hebben. Dus wat ik moet gaan doen is... Oh mijn god, die bomen groeien echt snel trouwens. Ik moet een aantal screenshots maken van de boot, zodat ik hem goed kan onthouden. En dan gaan we hem even slopen. En dan gaan we hem opnieuw bouwen bij mijn basis. Dat vind ik een goed idee. Oftewel, laten we de boot stelen van Rick. Dat duurde dus oprecht even langer dan ik had verwacht. Ik dacht, het is niet zoveel moeite om die boot weg te halen en opnieuw te plaatsen. Maar het was uiteindelijk echt belachelijk veel moeite. Heel vreselijk. Hij is niet één op één hetzelfde, omdat ik kreeg toch niet alle blokken op de plekken waar ik ze wilde hebben. En sommige blokken waren gedespawned en weet ik wat. Dus ik heb het zo goed als geprobeerd na te maken. Ik heb van alle screenshots gemaakt. Maar volgens mij is het wel aardig gelukt. Het is gelukkig een kleine boot. Ik heb hem hier achter mijn dierenplekje hier heb ik hem gestald. Dus elke keer is leuk. Wacht, kijk. Als je bij deze trap nu naar beneden komt lopen, dan kan je hier zie je gelijk de boot. Het is ook gewoon echt een hele leuke plek om die boot te hebben. Al moet ik zeggen, Rick krijgt hem waarschijnlijk ooit terug, want ik wil mijn eigen boot hebben. Maar voor nu, dit is wel even dat Rick zijn lesje kan leren. De boot is gestolen, eigenlijk best wel gemeen. Maar nu, ik ben zo benieuwd naar Rick's reactie. Dat hij zo meteen bij zijn basis komt, ziet hij de bomen. De bomen! Ik ben zo benieuwd hoe het met de bomen is. Want tijdens het bouwen of het slopen van die boot waren er al zoveel bomen gegroeid. Wacht, we gaan heel even vanaf boven kijken hoe het schip eruit ziet. Dan wil ik ook even een nieuwe boek en quill meenemen. Want dan wil ik natuurlijk even een boekje achterlaten voor Rick. En dan wil ik even kijken wat de status is van de bomen. Oh mijn god, wat staat die boot daar grappig. En op het moment dat Rick gewoon hier komt om te afvragen, waar is mijn boot heen, weet je? En hij komt hier en hij ziet die boot daar in het water. Rick, ik was het niet, ik beloof het. Oké, jongens, laten we even een boek en quill pakken. Hebben we die hier ergens misschien? Gewoon even een leeg boekje. Die heb ik vast wel in mijn kistenkamer ergens liggen. Laten we even een boek en quill pakken, een barrel, een sign en dan gaan we naar Rick toe. Oké, ik ben benieuwd naar de bomen. Oh, het spijt me, Rick. Ik denk dat dit wel misschien te heftig was nu ik het zo zie. Oh mijn god, wacht. We gaan even hier omhoog klimmen. Zo. Oh, deze bomen. Nee, dit is echt heel heftig. En ze zijn nog niet eens allemaal gegroeid. Wat een werk om dit weg te halen. Wat vredig dat die boot weg. Nou, wat vredig, wat lullig. Laten we de barrel dan ook gewoon hier in het midden plaatsen. Zo.
dan een sign erop. Groetjes wie? Groetjes niet Max. Gewoon niet Max. Zo. Groetjes niet Max. Laten we het boekje even schrijven. Beste Goors, oftewel Stink. Jij had mij verteld dat je nog een nieuwe muur om je eiland heen wilde. Dus ik dacht, ik help je een handje. Ik hoop dat je de houten... ik hoop dat je de houten muur erg leuk vindt. Want ik heb erg mijn best gedaan. Zo. Overigens vind ik de vloer in je huisje wel... Overigens vind ik de vloerverwarming in je huisje net een tandje... tandje te warm. Doe daar eens wat aan. Oh ja. Ik weet trouwens niet wat er met je boot is gebeurd. Volgens mij is hij weggevaren. Hij vond zijn huidige baasje, denk ik, niet meer zo leuk. Met heel veel vriendelijke en toch een beetje agressieve... Hoe schrijf je agressieve? Sieve zo? Al met twee S'en? Wel met twee S'en, ja. Agressieve groeten. Met heel veel vriendelijke, toch een beetje agressieve groeten. Je grootste aartsrivaal, Walnoot. Of toch niet? En op de volgende pagina, nee, toch wel echt Walnoot. Oké, we hebben een goed boekje geschreven, jongens. Oké, wacht. Trouwens, de bomen waren iets heftiger dan verwacht. Als je hulp nodig hebt, laat maar weten. Meneer KB is altijd beschikbaar. Zo. Oké, dan we het boekje stoppen. Oh, die signen we natuurlijk ook. Sign, niet van Walnoot. Zo, hoppakee. Niet van Walno, nee! Ik heb verkeerd gesigned. Niet van Walno. Heeft hij hier... Ah, ik was de vloer vergeten. Heeft hij hier een Enfield zit toevallig? Dan kunnen we hem even renemen. Rikje, gaan we niet zeggen dat je geen Enfield hebt. Kom op, op zijn minst één Enfield. Waarom heb jij geen Enfield, jongeman? Heb jij ergens in de kist een Enfield misschien? Oh, Rik, jongen. Hoe kan je nou geen Enfield hebben? Weet je, dan is het niet van Walno. Is dan. Dan is het maar zo. Niet van Walno. Rik, bij deze... Hier heb je je boekje van de prank. Je krijgt dus... Nou, de schaar heb ik gebruikt voor de boot. Oh, wat is dit erg. Wat is die bomen? Ik weet niet wat ik erg vind. De boot of de bomen? Oh, laat ik even een POV van boven pakken. Ik denk dat ik echt te ver ben gegaan. Het is zo erg. Oké, wat is de schade die we hebben aangericht? Oh, dit is wel echt heel veel bomen. Vooral dat daar. Dat is gewoon één hoop boom aan het worden. Oh nee, sorry Rick, het spijt me. Spijt me toch niet. Dit is allemaal Justin's schuld. Ja, als je echt boos op iemand moet zijn, moet je boos op Justin zijn. Dit is echt heel erg. Dit is echt heel erg. Vooral dat ze... En dan denkt hij, oh, die bomen. En dan ziet hij dat. En dan is hij helemaal teleurgesteld. En vervolgens denkt hij, oké, heeft hij ze allemaal weggehaald? En dan is het misschien niet eens opgevallen dat zijn boot ook gewoon is weggevaren. Dat zijn boot letterlijk naar mijn locatie is toegevaren. Arme Rick. Ja, ben je nou benieuwd naar hoe Rick hierop gaat reageren? Want ik denk niet dat ik het mee ga maken. Althans, ik denk niet dat ik aanwezig ga zijn om Rick's reactie te zien. Ga er zeker even naar Rick's YouTube kanaaltje. Linkje staat in de beschrijving. Zo, dan hebben we nu al even genoeg schade aangericht bij onze aartsvijand natuurlijk. Binnenkort gaat meneer KB hier beginnen met een cafeetje, hadden we afgesproken. Dan ga ik nu wat anders doen, jongens. Want ik had een paar reacties gekregen over de trofeeënkast. Mensen zeiden, weet je wat je in de trofeeënkast moet stoppen? De coole of de epische verrekijker van Justin. Dat is gewoon een trofee die hebben wij afgenomen van Justin, omdat hij ons verraden heeft. Dus dat vind ik een prachtige trofee voor in de trofeeënkast. Dat heeft veel betekenis voor ons, omdat het echt op de hoogverraad van Justin ging. Dus lopen we dit even. Kijk, hier hebben we de meloen van walnutuitje. En dan hebben we hier, hoppakee, de epische verrekijker van Justin. Die stoppen we erbij. Nou, een prachtige nieuwe trofee voor in de kast, jongens. Ik ben er heel tevreden mee. Of ben ik er heel trofeeën mee? Hè? Oké, en omdat we toch in het thema zijn van geven, we hebben natuurlijk een paar pranks aan Rick gegeven, dacht ik, laten we onze alliantie waarmee alles nog goed is, oftewel meneer KB, eventjes een leuk cadeautje geven. Maar daarvoor moet ik eerst heel eventjes langs de spawn. Want in de spawn van Content V, jongens, kan je naar de dagelijkse beloningen toe lopen. En dan kan je hier de dagelijkse silver, gold, diamond en emerald claimen.
Dan hou ik deze spulletjes voor mezelf, maar dan ga ik deze netjes op orde leggen, zo. Oh, wacht even. Zoals dit. Zie ik hier een paar willekeurige kijkers staan. Stefano, jij krijgt van mij al deze spulletjes als cadeautje. Zijn wij weer terug in de basis om naar de chestroom te gaan, want ik wil al deze sleutels aan meneer KB geven, plus twee hele bijzondere dingen. Een walnutsleutel of twee walnutsleutels en twee robinsleutels. Dus laten we deze even hier stoppen, zo. Heb ik een shulkerbox, is de grote vraag. Heb ik? Ik denk het niet, hè? Nee, oké. Okay. Wat gaan we er doen? Laten we het even een beetje leuk versieren. Kijk, we gaan het zo doen. Ik denk dat het zoals dit leuk is en dan nog wat andere mooie dingetjes erbij. Gewoon weer even een leuk cadeautje, weet je? Hier, misschien wil hij wel skulk sensors. Ik weet niet eens hoe ik eraan kom, maar als hij die wil, dan mag je die hebben. Je weet je, zoals dit. Wat XP bottles. Al moet ik zeggen, dat is wel heel zonde, want die zijn voor mezelf ook wel heel goed. 12 hier, 12 hier, 12 hier, 12 hier. Geef ik hem ook een bewakerschild. Dat gaat vast niet begrijpen waarom, maar hij krijgt een bewakerschild. Het begint te regenen. Wat heb ik nog meer voor hem? Ja, maar wat pink concrete. Daar heb ik toch niks aan hier. Dat zijn een paar nutteloze cadeautjes. Zoals dit. En dan nog... Emeralds hier. Hier, dan krijg je overigens deze emeralds. Zo. En dan zou je denken, oh Max, wat leuk dat je dat nu zoals dit gesorteerd hebt. Alleen ja, ik moet het nog slopen. En dan krijg ik het allemaal weer zoals dit. En dan gaan we het nu naar meneer KB brengen. Neem even een bordje mee. Eén bordje zal genoeg zijn. Zo, nou op naar meneer KB. Het is donker, het regent. Dus laten we maar snel gaan. Alright, we zijn aangekomen bij de ranch van meneer KB, oftewel de boerderij. En omdat we in de savanne zijn, regent het hier niet, wil ik net zeggen. Maar, oh wacht, die houdt de savanne op. Dat is zo grappig aan Minecraft biomes. Als je in de desert of in de savanne bent, regent het gewoon niet. Nou, klop, klop, is er iemand thuis? Volgens mij niet, ik zie geen nametags, dus laten we maar snel naar binnen gaan. Dan gaan we het midden in zijn kamer zetten hier. Kijk, gewoon precies hier in het midden. Zetten we de barrel neer. Zo, een oak sign erop. Cadeautje van... walnoot. Kijk, dan moeten toch onze alliantie altijd een beetje sterk houden, hè? Gaan we het op dezelfde manier erin doen als dat ik het net thuis had gedaan. Ik weet niet meer precies hoe dat was, maar volgens mij was dat op deze manier, zoals dit. En dan die hier, zilver hier, diamond. Wacht even hoor. Dagelijks hier, zilver hier, gold hier, en emerald hier, en die hier, en die hier. Die hier, die hier, die... wacht even hoor. Volgens mij zo... En dan had ik hier overigens dit gedaan. Ja, kijk, zoals dit zag het eruit. Ik denk dat dit een leuk cadeautje is. Dan heeft hij walnutsleutels, robinsleutels. Dat zijn hele zeldzame sleutels, jongens. Die kan je eigenlijk alleen kopen op de website. Dus meneer KB heeft geluk dat hij er gewoon vier kan openen zometeen. Ja, ik denk dat dit wel een leuk cadeautje is voor hem. Oude meneer Krabburger van ons, hè. Zullen we zijn vogel ook een naam? Heeft hij een nametag? Ik wil zijn vogel een naam geven. Hij heeft geen name... Wacht, laten we even naar Marktplaats gaan. Worden er nametags verkocht op Marktplaats? Er wordt wel een flesje focus drink verkocht. Maar worden er nametags verkocht? Ja, een nametag voor 10.000 euro. Oh, ja, dat is wel heel duur. Voor een nametag. Ah, weet je, ik heb er echt één nodig. Zo, kopen. Hoppakee. Nametag gekocht. Kijk, hier zijn overigens de walnutkreet en de robincreet. Kijk, hier heb je gewoon allemaal leuke dingetjes die je kan krijgen. Hier heb je nog meer leuke dingetjes die je kan krijgen. Maar goed, dat kan je in meneer KB's video natuurlijk zien wat er allemaal gaande is bij die crates. Laten we in ieder geval even met een nametag een vogeltje hernoemen naar mij. Gewoon uit de eer voor meneer KB dat hij een vogel naar mij heeft. Gewoon naar mij vernoemd heeft. Maar zeg maar alsjeblieft dat jij op zijn minst wel een anvil hebt. Meneer KB, een anvil. Op zijn minst eentje. Waarom heet ze hond? Avocado en Rob. Oké. Okay. Heb je een anvil? Je hebt nog meer honden. Young Woo. Luke en Brian heb je als hond, oké. Okay. Heb je misschien boven een anvil? Kom op, één anvil maar. Simpel iets, een anvil. Ik heb geen zin om weer naar mijn eigen basis toe te gaan, puur om een anvil te gebruiken. Ja, een anvil. Walnootje noemen we hem. Zo, walnootje. Gaan we snel weer terug naar beneden zijn kelder in. En dan het vogeltje dat hier prachtig zit. Jij heet vanaf nu Walnootje. Ik ben benieuwd of meneer KB het ooit door gaat hebben. Dat ik een vogeltje naar mij heb vernoemd. Maar je bent wel heel schattig, hè? Vernoemd naar mij. Dan is er nog één dingetje wat ik wil gaan doen. Namelijk nog steeds omtrent Justin. Even zijn kantoor aanpassen. Je kan tegenwoordig signs aanpassen, wat heerlijk. Gesloten. En dan hieronder ook gesloten. En dan doen we even streepjes erbij toevoegen. Dat Justin's kantoor tijdelijk even gesloten is. In verband met mysterieuze zaken die er gaande zijn. Hoppakee, gesloten kantoor. Van oranje shirt gast. In ieder geval, voor nu ga ik de video afsluiten, jongens. Sorry dat die wat korter is dan normaal. Ik heb een hele drukke planning aankomende dagen. Dus de video moet helaas iets korter zijn, zodat die ertussen past. Het is beter dan geen video, hè. Wil je nou ook leuk meespelen op deze server? Kan het zeker. Join dan even dit IP play.coldatveen.nl. Spul je nou Petrock Editie?
Hoppakee, 260060 kan je gewoon lekker meespelen. Dank jullie wel voor de 300.000 abonnees, jongens. Ik waardeer het enorm. Ik vind het hartstikke leuk dat we het eindelijk gehaald hebben. Gaan nu door naar de 400.000, denk ik. En er is maar één manier hoe we naar de 400.000 kunnen. En dat is als jij deze video gewoon even gaat kijken. En ik bedoel, je moet sowieso abonneren. Maar je moet gewoon even lekker deze video kijken. En dan mag je ook abonneren. En nu spreek je laat glaasje water, telt 4 flesje bier. Tot de volgende keer. Boom!